Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat een vrouw een emotioneel beroep doet op de rechter. Het was gisteren een proforma zitting waarbij een man terecht staat omdat hij voor langere tijd met de dochter van zijn vrouw seksueel misbruik zou hebben gepleegd. En de Extra schrijft dat dat over een langere periode is gebeurd en op een zeer uitgebreide manier. Ik zal de details besparen. Maar de man heeft lange tijd die dochter misbruikt, zit daarvoor vast. Gisteren was dus de proforma zitting en de vrouw van de man, dus de moeder van het meisje dat misbruikt is, die heeft een dringend beroep gedaan op de rechter om de man vrij te laten. Hij moet volgens haar naar huis komen. Ze hebben samen 8 kinderen en hij is degene die het geld binnenbrengt. Het leidde tot een dramatische, emotionele oproep waarbij de vrouw op haar knieën ging voor de rechter om te laten weten dat de man thuis moest komen. De rechter ging daar niet op in. Deze zaak was nu een proforma zitting en zal in december daadwerkelijk worden gehouden. Tot die tijd blijft de man vastzitten. Geld lenen leidt tot problemen binnen de SDKK. Binnen de gevangenis is er sprake van een systeem of een situatie waarbij bewakers elkaar geld lenen en dat leidt tot spanningen als het geld niet op tijd wordt terugbetaald. Daarom heeft nu de waarnemend directeur van de gevangenis in een interne memo laten weten dat het verboden is voor de bewakers om elkaar geld te lenen. Dat leidt tot heel veel spanningen en dat kunnen ze niet hebben binnen de gevangenis. Logisch natuurlijk, in geval van problematische schulden dient de werknemer zich te wenden tot zijn of haar leidinggevende of een vertrouwenspersoon en niet door bij collega's geld te lenen, aldus de waarnemend directeur. Safe Sakito blijft protesteren tegen de bouw. Gisteren was de pers uitgenodigd en daarbij is onder meer door Percy Ignacio, hij is secretaris van de wijkorganisatie van Charo en tevens lid van de groep Safe Sakito, uitleg gegeven waarom ze nog steeds als organisatie protesteren tegen de voortgang van de bouw van de View Resort en Marine. Volgens Percy Ignacio is er sprake van een situatie waarbij een bouwvergunning is afgegeven voor 7 verdiepingen, maar hebben sommige gebouwen al 11 verdiepingen. De gebouwen blokkeren het uitzicht van bewoners die al jarenlang in het gebied wonen. En ook is de marina, een groot deel van de lagune aan de onderzijde van Sakito, opgevuld en dat is niet goed voor het milieu en zorgt voor allerlei overlast. Nou, pers was uitgenodigd, maar de eigenaren van de View Resort en Marina hebben de politie gestuurd om te zorgen dat de mensen daar weggaan, omdat het als een privéterrein wordt beschouwd. Nou, dat leidde tot een felle woordenwisseling tussen leden van Safe Sakito en de eigenaren van het project. En ja, er is natuurlijk niks anders voor de bewoners van de wijk Charo om te hopen dat er een spoedige oplossing komt. Volgens OM was 2024 een productief jaar. Dat laat het Openbaar Ministerie op Curaçao weten in een jaaroverzicht. Er was een stijging van zware en complexe strafzaken, terwijl de beschikbare capaciteit onvoldoende is. En dat is natuurlijk een groot punt van zorg. Er is dus veel gedaan. Er waren grote zaken, zoals onder meer de moord op marechaussee Toon Brood en ook de zaak Krauw, waarbij grootschalige drugstransporten werden behandeld met cocaïne, met in totaal een straatwaarde van 100 miljoen euro. Er was ook de zaak Cactus, waarbij de dood van Mike Venema, waar er meerdere verdachten voor de rechter stonden. Zo waren er allemaal grote, zware zaken, maar het blijft een probleem dat er onvoldoende mankracht is om dat allemaal te doen. En volgens het Openbaar Ministerie is de roep om slagkracht binnen de justitiële keten steeds luider aan het klinken, maar structurele oplossingen blijven vooralsnog uit. KLM informeert passagiers over de gevolgen van een hack. De Nationale Luchtvaartmaatschappij van Nederland, de KLM, is gehackt. Er was sprake van een datalek. En daarom hebben allerlei passagiers, ook op Curaçao, een brief gekregen waarin ze uitleggen dat er gevoelige gegevens niet zijn buitgemaakt, maar wel allerlei andere gegevens waardoor hackers contact kunnen opnemen. Maar de KLM raadt iedereen aan, als ze van een onverwachte persoon of instantie vragen krijgen waarbij daadwerkelijk ook iets moet worden ingetikt, doe dat niet.
KLM zegt er zijn geen gegevens van bijvoorbeeld creditcards of iets dergelijks bekendgemaakt, maar wel wachtwoorden, reisgegevens en dergelijke. En kunnen wachtwoorden, maar over het algemeen gaat het meer over normale informatie die de hackers hebben, die daarmee gaan proberen om dingen van mensen te ontfutselen. En daar moeten de passagiers heel alert op zijn, aldus de KLM. Het parlement moet te volgen zijn op de radio, dat zegt oud-statenvoorzitter Dudley Lucia in reactie op een bericht van het parlement dat ze hebben aangegeven dat de radio-uitzendingen via commerciële radiozenders zullen stoppen op 14 augustus. Vanaf dat moment kunnen de vergaderingen van het parlement alleen worden gevolgd via de website van het parlement en de Facebookpagina. Het parlement van Curaçao werkt eraan om een eigen radiostation op te beginnen of radio-uitzendingen te verzorgen, maar is er nu sprake van een overgangsperiode. En dat is volgens Lucia niet wenselijk. Het moet ook nu nog steeds via de radio te volgen zijn. Het parlement zegt, geef ons even de tijd, dan gaan we het zelf regelen. We moeten dit dus even in de gaten houden. Dan hebben we een foto gekregen over de eerste vergadering na reces. De ministerraad vergadert weer en op de foto's is te zien dat deze vergaderingen worden geleid door premier Gilmar Pik-Pisas. De minister Sylvania en Van Heidoren waren niet aanwezig, maar er wordt weer vergaderd. Dat betekent niet dat er niet gewerkt is in de afgelopen periode tijdens het reces. Werk ging gewoon door, zo laat de overheid weten, maar er werd gewoon niet vergaderd in de ministerraad. En nu zat iedereen weer bij elkaar. Nou, dat is een mooie foto om te zien. Wij gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, daar is 6 september, Dia di Bonaire. En er zijn al allerlei versieringen geïnstalleerd, vlaggen opgehangen. Maar het openbaar lichaam op Bonaire laat weten dat er bij sommige plaatsen vlaggen zijn gestolen. Het gaat om vlaggen en decoraties die zijn weggehaald zonder toestemming. Op verschillende rotondes en in de Caia Grandi is al veel te zien van de vlag van Bonaire. Maar volgens het openbaar lichaam hebben mensen deze spullen zomaar weggehaald. Dat is strafbaar. En dit gedrag ondermijnt de gezamenlijke inspanningen op ons eiland op een waardige wijze te versieren. Daarom wordt een oproep gedaan om niet spullen weg te halen die niet van jou zijn. Maar geniet van de versieringen, eer onze vlag en toon respect voor wat ons als Bonaireanen verbindt. Al dus het openbaar lichaam. Gratis toegang voor jongeren en dat gaat over het Curaçao North Sea Jazz Festival. Dat laat weten dat in navolging van de succesvolle Maluma-campagne van verleden jaar, waarbij 800 vrijkaarten voor dit concert waren uitgedeeld aan verschillende lokale schoolgemeenschappen, zal Fondation Bon Intention deze campagne dit jaar wederom herhalen. Dat betekent dat voor het aanstaande festival Fondation Bon Intention
aan de verschillende scholengemeenschappen die ook vorig jaar kaarten hebben gekregen. Dit jaar 700 vrijkaarten voor de vrijdag en 700 vrijkaarten voor de zaterdagavondconcerten van het Curaçao Noordzee Jazz Festival zal geven. Dit is een aanvulling op het initiële project van totaal 1000 kaartjes. En die zijn beschikbaar gesteld voor leerlingen die eindexamen doen dit jaar of net eindexamen hebben gedaan. Op die manier wil de Fondation Bon Intention de jongeren de mogelijkheid geven om naar het festival te gaan. Ze hebben de hulp ingeroepen van het ministerie van Onderwijs voor het uitdelen van die kaartjes. En Fondation Bon Intention hoopt dat de jongeren zullen genieten van het festival. Ongeluk op kruising Caracas-Baaiweg, daar moest de politie naartoe. Er was een ongeluk op de kruispunt tussen de Caracas-Baaiweg en Camina Roy Santu. Tussen een SUV en een scooter. Het zag er ernstig uit, maar gelukkig is niemand gewond geraakt. Wel was de scooterrijder heel erg geschrokken van het ongeluk. En het gaat erom dat een van de twee geen voorrang heeft verleend. En een ander auto-ongeluk eindigde in de voortuin. In de Cayama Pieternella, daar kwam een auto terecht, ramde tegen een muur en kwam in een tuin terecht. En na onderzoek bleek dat de chauffeur, een vrouw, niet goed geworden was achter het stuur. En ja, toen ook de controle over het stuur had verloren en daar daadwerkelijk in de tuin terecht kwam. Ze is overgebracht naar het CMC voor verdere medische behandeling. Dan gaan we naar internationaal nieuws. We hebben het al eerder gevolgd. De houding van de Colombiaanse president Petro tegen Israël. Hij wil dat er geen zaken worden gedaan tussen Colombia en Israël. Hij noemt de regering van Israël genocideplegers en hij vindt dat er hard moet worden opgetreden internationaal tegen de situatie in Gaza. Daartoe had hij niet zo lang geleden schepen gestopt die onderweg waren van Colombia naar Israël om steenkool af te leveren. Hij zei dat mag niet, dat wil ik niet en dat is tegen mijn beleid. Nou, dat heeft er weer toe geleid dat deze week mijnwerkers op verschillende plaatsen in Colombia hebben geprotesteerd. Ze hebben verschillende wegen geblokkeerd omdat ze het niet eens zijn met het beleid van Petro om geen steenkool naar Israël te vervoeren. Op die manier hebben we geen markt en kunnen we onze kolen niet verkopen. Dat zeggen mijnwerkers tijdens de demonstratie. En zij willen dat de regering wel daadwerkelijk zorgt dat ze inkomen krijgen voor hun steenkolen. Een lastige situatie voor president Petro die hier nog op moet reageren. Maar op de beelden ziet u in ieder geval de boze mijnwerkers. Wij zijn aan het einde gekomen van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Alle beste, tot ziens. Dag.